Als je denkt aan een kliniek voor verslaafden, dan denk je aan junks onder de brug, dealers, overlast. dat zei Roland Oldenburger. Hij is wordvierder van de Veroentreste Bewenners. Een groep onwenigen is justerjoen bijpraat door de GGZ, burgemeester van de Zwan en door de verslavingszorg. Ja, mogen ze naar een koffieshop? Nee, ik zal nog sterker vertellen, als ze een paracetamolletje willen, en die hebben ze in de tas zitten, want de tas wordt gecontroleerd als opgenomen worden, en ze hebben paracetamol achterover en die slikken ze zonder dat wij het weten bijvoorbeeld, dan betekent dat zien wij als gebruiker. Jederal haar seizoen bij de verslavingskliniek in Jouwert. Toch die visite en de geerkomsten van justerjoen binnen de bewenners een stuk positieve win over de komst van de kliniek. Maar ons standpunt blijft nog steeds dat wij tegen de komst zijn van een verslavingskliniek. Waar we nog steeds wel ons zorgen over maken is de overbelasting van de wijk. Met een ziekenhuis, scholen, middelbare scholen, het al bestaande GGZ en dan nog een keer een komst van een VNN. de GGZ maakt de karmaatje om het gebouw in de wijk Jervin Noord te verhieren. De bewenners zorgen dat net zitten, maar de GGZ denkt vol dat het uiteindelijk trok is. Ja, ik denk als je ziet wat er in korte tijd al is veranderd en je luistert goed naar het verhaal van VNN, namelijk wat zijn nou de kenmerken van de mensen die hier straks in zorg komen, dan hebben wij echt alle vertrouwen erin dat als de zaak hier straks is ingehuisd, dat we dan de laatste stap kunnen maken en dat er dan echt het vertrouwen volledig hersteld is.